muziek maken is leuk, zingen is zo leuk. En als je in een koor zingt, dan maak je eigenlijk je eigen zang ondergeschikt aan de groep. En daar komt een prachtig geluid uit. Vanavond gaan we dat horen van Cadans. Dat is een koor van oorspronkelijk van ouders van vrije schoolleerlingen die al een jaar of wat bestaan. En die tegenwoordig repeteren op de Molenberg aan de achterkant zeg maar, van de broederschool in dat mooie nieuwe complex waar onder andere de Vrije School de Heerlen is gevestigd. Cadans vanavond. Monique Wijnen is voorzitter van Cadans. En we praten natuurlijk even met haar. Monique, trotse voorzitter van een bloeiende vereniging? Ja, zeker. Ja, het is bloeiend, het is gezellig en ja, ik ben wel trots op wat we doen ook. Ja. Ja. Want jullie bestaan toch al een hele tijd, een jaar of 20, 25 ja, nu? Nee, wel 28. 28, ja. Sorry. Jullie zijn eigenlijk voortgekomen uit de vrije school. Dat wil zeggen ouders van leerlingen van de vrije school die op die manier contact met elkaar wilden hebben. Maar jullie zijn letterlijk en figuurlijk inmiddels losgezongen van de vrije school. Alleen repeteren jullie wel nog? We repeteren hier nog steeds en we zitten ook nog steeds in een groep. Zaterdag gaan we bijvoorbeeld optreden en dan hebben we 6 of 7 koren uit allerlei vrije scholen van Zuid-Nederland die voor elkaar optreden. Dus we zitten toch nog wel in dat circuit. Maar ja, we zijn eerder allemaal opa's en oma's van de vrije schoolkinderen. Hè? Ja. Ja. Dus, ja. Zeg, en buiten die gezamenlijke korendag die jullie dan hebben, neem ik aan dat jullie dit prachtige gezang ook aan andere mensen laten horen. Ja, we hebben een aantal optredens per jaar. Dat verschilt iedere keer een beetje. Maar we hebben rond kerst organiseren we zelf altijd in de Kerk van Welten een openbaar concert. We gaan in juni meedoen met de Week van de Amateurkunst. Dan treden we op het Pancratiusplein op. We hebben alles in Welten, bij het Bakkes opgetreden. Dus wat zich voordoet. En de mensen kunnen ons vragen en dan kijken wij of het past in ons programma. Ja. Een standaard vraag aan iedere voorzitter, secretaris, penningmeester. Kunnen jullie nog leden gebruiken? Kunnen jullie nog vrijwilligers gebruiken? Ja, onze leden zijn ook gewoon we doen onze eigen hand- en spandiensten. We kunnen inderdaad nog leden gebruiken. Alles behalve alten. Dus hoge sopranen hebben we heel graag nog erbij. Mannen mogen ook altijd komen. Maar de lage vrouwenstemmen, dat is een hele stabiele groep en die is er altijd, dus daar hebben we genoeg. Okay. In een koor is het best belangrijk dat je het evenwicht tussen alle stemmen houdt. Hè? Dus vandaar. Ja, hou dat mooie evenwicht vooral vol. Want aan mannen is altijd een tekort, begrijp ik. Mannen is altijd een tekort, maar we hebben er het afgelopen jaar... we waren eerst gaan werven, dat lukte allemaal niet. En toen hielden we op. En toen kwamen er ineens een aantal mannen. Dus we zijn wel goed gezegend met wat mannen. Maar er mogen er altijd nog een aantal komen. Oké. Ja. Kerels altijd. Hè. Dankjewel Monique, veel succes nog. Dank je. Henk Münsterman is een van de leden, hij staat hier naast me. En Henk komt uit een zingend geslacht, want er gaat geen familiefeestje bij de Münstermans voorbij zonder krachtig sahamenzang. Henk, jij bent hier volgens mij al jaren bij, maar je bent ook bijvoorbeeld prominent aanwezig in de Heerlense Oratoriumvereniging. Dat is andere koek. Hoe vergelijk je dat? Ja, het is heel verschillend. Maar ja, het is toch ook weer een beetje hetzelfde. Het is in die zin verschillend. Kijk, dit is natuurlijk veel kleiner. Heel gevarieerd repertoire. Terwijl bij de Oratoriumvereniging werken we heel serieus met een groot koor aan grote stukken. En daar wordt ook heel hard en serieus gewerkt. Hier is misschien wat meer ruimte voor af en toe een kwinkslag tussendoor. Waar ik niet meer wil zeggen dat hier niet serieus gewerkt wordt, hoor. Maar ja, en verder, wat het hetzelfde maakt, is dat je samen muziek maakt. En dat is een kick gewoon. Ja, want bij de HOV als hier. Ja, want ik zei al even in mijn inleiding, het is niet overdreven te zeggen dat jij van zingen houdt.
Ik hou vreselijk van zingen en ja, ik mag inderdaad wel zeggen, de hele familie houdt van zingen. En er wordt bij ons uitbundig gezongen, ja, dat is waar. Je bent Bas, Henk, dat wil zeggen dat je diepe dalen kent. En wat heeft je voorkeur? Welk soort muziek wat we nou vanavond bijvoorbeeld horen, of wat jullie in de concerten doen als cadans? Wat is jouw smaak? Wat doe je het liefste? Natuurlijk vind je niet alles leuk, maar als je ermee bezig gaat, wordt het steeds leuker. En als het gaat klinken, dan doe je natuurlijk overal enthousiast aan mee. Maar zelf heb ik een grote voorkeur voor renaissance muziek. Dus zo'n pittig madrigaaltje als wat je net gehoord hebt, daar kun je me midden in de nacht voor wakker maken. Ja. Oké. Zit misschien dan toch wat meer in de klassieke hoek. Ik ben zelf niet zo'n liefhebber van bewerkte popsongs, maar ook dat kan leuk zijn. Het gaat erom samen zingen en wat heel belangrijk is bij cadans, wij hebben ook altijd een buitengewoon goede nazit. En dat is in een café, kan ik je aanraden, moet je eens gaan kijken op het Pancratiusplein, zo'n blauwe gevel. Dit moet je maar niet opnemen. Hey Henk, nog veel plezier. Het duurt nog even. Je moet de tweede helft nog zingen. Oké, dankjewel. Yvonne Wijnstok hier naast me is ook gekend zangeres. Ze is het nichtje, vertel ik nou even tussendoor, van Tini Pasmann-Saliger, die ons heel veel leuke liedjes heeft nagelaten. Die Yvonne zelfs nog als kleine peuter op de Schouwburgbühne heeft vertolkt. Yvonne, je hebt ook een behoorlijke zangcarrière in koren achter de rug. Vertel eens even je palmares. Ik ben begonnen in het Anna-koor van de Anna-kerk. En daar heb ik bij Ruiters gezongen. Toen stond ik te popelen voor het BP-koor. Daar heb ik langer dan normaal in gezongen, een jaar of 7. Van daaruit een Bourgest. Dat is koor is ontstaan uit het BP-koor. En nu in cadans alweer 7 jaar. Dus... Dus we mogen... Ik kan niet zonder zingen. Ja, dat wilde ik even zeggen. We mogen jou ook beschouwen als liefhebster van de zang. Absoluut. En wat spreek je zo aan in dit koor cadans? De variëteit eigenlijk in het zingen. Het is heel verschillend, van klassieke nummers tot popnummers. Heel verschillende nummers, heel makkelijk zingbare nummers, wat moeilijkere nummers. De variatie vind ik gewoon heel erg leuk. Dat je gewoon alles wat mooi is kan zingen. Ik zit zelf dus ook in de repertoirecommissie. Ik kan dus een beetje inbreng ook hebben in hetgene wat er gezongen gaat worden. En daarnaast is het natuurlijk dat de mensen in het koor ook dingen naar voren kunnen brengen wat wij dan als repertoirecommissie bekijken. En Michel is uiteindelijk degene die dan bepaalt of een nummer er doorheen komt of niet. Want het moet natuurlijk ook mogelijk zijn voor koorzang. Ja, precies. Ja. En het klinkt voortreffelijk, maar ik kan me ook voorstellen dat daar dan nog wat werk aan vastzit qua arrangement? Of? Dat doet Michel voornamelijk. We hebben natuurlijk ook originele partijen die gebruikt. Die worden aangeschaft. We betalen allemaal contributie, dus er zijn mogelijkheden om partituren aan te schaffen. En die worden dan inderdaad ook aangeschaft. En samen bekijken we gewoon in het koor van wat mooi is om te zingen. En een klein groepje bekijkt dan van die nummers komen er nu doorheen. En die gaan we nu... en we hebben toch wel gauw 6, 7 nummers per periode die weer nieuw zijn. Okay. Dus we hebben een behoorlijk repertoire. Lekker zingen. Lekker zingen, heerlijk. Michel Aerens is dirigent van cadans. Een muzikus die zich op heel veel terreinen in de wereld van de muziek beweegt. Muziekdocent, dirigent, pianoleraar, noem het maar op. En dus inderdaad dirigent van koren, want je doet nogal het een en ander. En ik leef nog. Dus steeds minder verschillende dingen. Ik heb heel veel met koren gewerkt. De koor een beetje afgebouwd. Cadans is het enige koor wat ik nou nog over heb. Ik heb nog een aantal pianoleerlingen thuis, mijn eigen lespraktijk. En ik heb heel veel gespeeld, entertainment, pianomuziek, jarenlang gedaan. En ik werk nog op de vrije school hier. Dat doe ik al heel lang. En met plezier. Dus het is gewoon een leuk baantje voor erbij. Je staat ook gewoon als muziekdocent hier voor de klas? Nee, dat is specifiek van de vrije school. Eurythmieles, vraag me niet wat het is, want dan moet ik het weer gaan uitleggen. Eurythmie is echt typisch iets van de Waldorfschule, de vrije school. Iets door Rudolf Steiner ook ontwikkeld. Een bewegingsles waarin kinderen met begeleiding van de piano, en dat is wat ik doe. Ik zit gewoon aan de piano erbij, daar staan eurythmisten voor.
die daarvoor gestudeerd heeft. Dus ik hoef geen orde te handhaven. En er wordt bewogen met de kinderen. Er wordt, ja, ik noem maar eens iets, tweestemmige melodie. Je loopt met je voeten de onderstem, het ritme. En je klapt met je handen de bovenstem. Dat soort dingen krijgen de kinderen geleerd. Heel goed voor de hersenen. Dus daar zit muziek in, daar zit dans in, daar zit verhalen vertellen en van alles. Een soort bewegingsleer. Oké. Maar goed, even terug naar cadans, daar kwamen we voor. Jullie hebben een wat atypisch repertoire vergeleken met andere koren. Kun je dat uitleggen? Ligt dat aan jou of ligt dat aan de koristen? Nou, ik denk eerder dat het ligt aan de koristen, want wat dat betreft hebben we een heel democratisch orgaan en dat heet de muziekcommissie. Iedereen mag muziek indienen en wij zeggen altijd, we gaan niks uit de weg. Of we het aankunnen of niet. Oké, ik bekijk natuurlijk altijd wel of het haalbaar is. Maar we pikken ook soms hele moeilijke dingen op. Gewoon dingen die wij leuk vinden. En met al die smaken, met al die mensen gaat dat natuurlijk ook allerlei kanten op. En dat vinden we ook juist leuk. Dus we hebben Afrikaanse programma's hebben we ook wel eens gedaan. We zingen barok, we zingen barbershop. We zingen in het theater mee binnenkort weer met de Passion, die volgend jaar weer gedaan wordt. Zijn we gevraagd om op theater mee te doen. Hebben we ook een paar keer meegedaan. Met Esther Apitulij, een altviolist, ook een theater. Dus ja, en dan door de jaren heen hebben we inderdaad een heel gevarieerd programma. Ja. Dus. En maakt dat het voor een dirigent lastiger of juist afwisselender? Of heb je daar bepaalde voorkeuren? Ja, voorkeur is wat anders. Maar qua lastigheid maakt dat niet zoveel uit. Ik heb de ervaring om alle soorten muziek heb ik al gedaan in mijn leven. Dus, en ik ben ook altijd voorstander van probeer alles uit in alle richtingen. Maakt mij niet uit. Jazz, klassiek, kan alle kanten op. Okay. Ik wens je nog veel succes en plezier met die kornuiten hier. Dankjewel. Kom maar mee, blijf niet staan en krijg je kans. Cadans, geef je leven wat kleur en wat glans. En dat zijn 4. En dat was helemaal eigen fabrikaat, geschreven door Michel en Henk, het Cadanslied. Ik zeg het u.